Stef Nijland, hebben jullie die tik moeten verwerken vanaf afgelopen woensdag? Iedereen doet het dan een beetje natuurlijk op zijn eigen manier. Maar ik moet zeggen, als ik zie hoe we er nu op staan vandaag en eigenlijk gisteren ook al wel, dan moeten we ons daarover heen zetten. Hè. Daar zijn we sportmannen voor. Natuurlijk is het zonde dat we uit het bekertoernooi liggen. Maar ja, de focus is gewoon op zaterdag. In hoeverre heeft het missen van een aantal spelers daar een oorzaak in? Ja, dat weet je niet, want de jongens die zijn er niet bij geweest. Dus dan zou je de wedstrijd nog een keer moeten spelen. Maar nou ja, goed, ik denk dat we het ook niet te veel moeten hebben over jongens die er niet bij zijn. We hebben gewoon een goede selectie. We hebben jongens die dat op kunnen vangen. En natuurlijk komt het nu allemaal even bij elkaar. En dat was ook zo vlak voor de winterstop. Maar goed, daar hebben we mee te doen. En ik denk dat we niet moeten afschuiven op jongens die dan ineens in de ploeg komen. We moeten het gewoon als team moeten dat weer oplossen. En zorgen dat we er zaterdag een wedstrijd van gaan maken. Nu moeten we gewoon weer richting PSV. Ook een lastige wedstrijd. Maar goed, we moeten daar gewoon met vertrouwen heen. En we moeten misschien een beetje terugdenken aan de thuiswedstrijd tegen PSV. Die verlies je heel ongelukkig toen. Maar toen hebben we PSV denk ik wel aardig te pakken gehad. Alleen het resultaat was minder. Maar goed, we gaan het zien hoe het morgen uit gaat pakken. Ja, kun je uit hetzelfde brengen als thuis tegen PSV? Nou ja, dat is wel een beetje de bedoeling. Natuurlijk, ze spelen thuis en ze spelen misschien niet het beste voetbal, maar ze zijn wel heel effectief en gevaarlijk. En zeker voorin hebben ze echt goede spelers. Dus goed, wij moeten ons daar tegen wapenen. En met onze tactiek moeten we proberen daar toch iets te gaan snoepen. Jij was weliswaar wel bij, wel als invaller, maar je kreeg weer minuten. Hoe sta je er zelf op dit moment in? Heb je het gevoel dat je er weer dicht tegenaan zit? Ja, dat had ik eigenlijk ook al voor de wedstrijd aangegeven. Natuurlijk tegen Vitesse was ook een lange invalbeurt. Heb mezelf kunnen laten zien, denk ik. En ik heb het idee dat ik er anders op sta dan de weken voor de winterstop. En dat ik wel een goede weg daarin ben ingeslagen. Het is nu taak om dat gewoon door te zetten. En dan hopelijk komt daar een beloning in. En kan je ook, in de minuten die je krijgt, kan je dat ook laten zien. Dus dan is het wachten op een goaltje of een beslissend moment in de wedstrijd. Verwacht je die beloning aanstaande zaterdag al? Ja, nou, daar kan ik niet te veel van zeggen, maar ik hou er altijd rekening mee. Dat heb ik ook al wel eerder gezegd. En zeker in de rol waarin ik dit seizoen zit, moet je daar ook continu rekening mee houden. Want het is gewoon nog steeds ook voorin zijn de posities die open liggen. En je moet of de druk opvoeren of je moet er staan op het moment dat die wedstrijd begint. En dat je er moet zijn. Dus in dat opzicht hou ik er zeker rekening mee. En of het zo is, dat zullen we morgen wel zien. PSV zal wel willen stormen, denk ik. Zeker thuis. Ze moeten gewoon winnen om vol bovenaan te blijven staan. Zij zullen er alles aan doen. Wij moeten daar zeker misschien een keer geluk hebben. Mickey die goed keept. Dan kunnen we denk ik heel eind komen. Hoe is dat voor jou op het middenveld? Want je mist de gebruikelijke spelers om je heen. Is het even wennen? Nou ja, het is wel anders natuurlijk. Het is gewoon bekend dat Ryan gewoon heel goed is. En misschien iets creatiever dan wij, de drie die er nu staan. Dat mis je misschien wel. Maar misschien verdedigend is het misschien wel iets beter dat het daardoor iets compacter staat. Maar goed, daar moeten we gewoon gebruik van maken. En hopelijk dat we weinig weg gaan geven. En uiteindelijk misschien wel gewoon op de nul kunnen gaan spelen. Ja, je moet hem gewoon benaderen zoals een andere wedstrijd en zoals misschien wel als een Feyenoord uit eigenlijk. Hè. Dat was ook een topwedstrijd daar in de Kuip en hebben we ons ook hartstikke goed gehouden en vanuit een goed defensief blok. Maar we zijn er ook zeker in de eerste helft een paar keer gevaarlijk uitgekomen. Dus in dat opzicht hebben we daar laten zien dat we dat kunnen en het is nu aan ons om dat morgen ook weer te doen. Ja, bij Feyenoord uit was voornamelijk de tweede helft echt tegenhouden en wegschieten. Is dat een vergelijkbare situatie misschien zaterdag? Ja, dat hoop ik niet. Ik hoop dat we ook wel een beetje aan voetballen toekomen. Dat past bij ons. Maar goed, AZ heeft dat ook vrij goed gedaan. Hè. Ons naar achteren gekregen. En dat is altijd wat lastige voetballen. Zeker vanuit de filosofie wat wij eigenlijk willen. Dus goed, dan moet morgen blijken wat voor wedstrijd dat morgen wordt. Maar wij gaan zeker niet met de intentie daar naartoe om alleen maar ballen weg te schieten en tegen te houden. Wij willen gewoon altijd voetballen natuurlijk. En daar hebben we net ook gewoon op getraind waar hun zwaktes liggen. En beelden hebben bekeken. Want wij gaan er niet heen voor een gelijkspel of een 0-0 natuurlijk. Uiteindelijk zijn we allemaal voetballers en willen gewoon, als het even kan, wil je daar gewoon die drie punten mee vandaan gaan nemen.